Ja, ik weet niet precies waar we naartoe gaan, maar we gaan wel naar een leraar die ons wat gaat geloven over digitaal onderwijs. Dus ja. Naar school. Dus nee, we zijn erg benieuwd wat we gaan leren over digitale lessen die ze hier krijgen. Zou veel verder zijn dan in Nederland. Dus hopelijk heeft hij ook heel veel goede tips voor het Nederlandse onderwijs. En dan kunnen we met een interessant verhaal terugkomen. Oh, yes. Nou, we zijn weer terug van het interview met de leraar, Matthijs. En wat vind je ervan? Nou, heel interessant. Ik kreeg een heel ander verhaal te horen dan we hadden gedacht, eerlijk gezegd. Ja. Het hele stereotype van zo'n digitaal onderwijs hier, dat is dus helemaal niet zo. Maar hij had heel goede punten over wat Nederland en Estland kan leren. Maar ook andersom waren er heel wat leerpunten gelukkig. Ja. Dus echt een ontzettend leuk verhaal en ik ben heel benieuwd wat het gaat worden. Ja, ja, oprecht. Hallo. Hoi, we zijn hier. Michael is lekker aan het roken. Ik ben aan het snijden. En dan hebben we hier Kevin! Hi! Wat ben jij aan het doen? Kijk, ik ben een gehaktbal aan het maken. Hey. Lekker. Daar zit feta kaas. Is dat feta kaas in? Ja. Nee joh. Ja, dat is van die, ik weet niet wat het van gemaakt is, maar het is heel lekker in ieder geval. Maar Willemijn en Kromme Komkommer zijn daar bezig. Dus, Willemijn en Kromme Komkommer? Ja. Nou, dan moet ik even kijken hoor. Hoi. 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 Ja, even een tzatziki saus aan het maken. Zonder Griekse yoghurt. Dus. Maar hoe is het? Zonder Griekse yoghurt? Ja, dan moet ik eens over die Kromme Komkommer. Dan moet ik even aan Hey, vertel eens over die kromme komkommer. Dat is wel een leuk idee. Kromme komkommer. Wat is de kromme komkommer? Nou, we dachten gewoon, we nemen een kromme komkommer. We? Er is geen we in dit verhaal. Oh, alleen de mijne naar kromme komkommer. Nou ja, zeg. Daar zijn er wel twee, hè? Twee kromme komkommers. Daar zijn er twee. Oh, help. En wat heb je met die kromme komkommers gedaan dan? Nou, allemaal fijn gehakt. Oké. Maar ging er nog iets mis toevallig bij die kromme komkommers door de mijne? Moet ik dan vertellen? Ja. Nou, die komkommer voor het tzatziki saus. Ja, ik ben ondertussen wel mijn bal aan het draaien hier. Die komkommer die moet in de lengte gesneden worden. En dan moet al de binnenkant moet eruit gehaald worden voor de saus. Dus toen dacht Willemijn in de supermarkt van, hé, ik vind de kromme komkommer wel leuk. Ja. Dus we kochten kromme komkommers. En toen bleek dat in de lengte snijden toch niet zo handig is voor een kromme komkommer. Dus, hoe voel je erbij met mij? Ja, nou ja. Willy en kromme komkommer. Uiteindelijk is het goed gekomen. Tenminste, ja. Nou, ik ga verder met mijn ballen, jij met je komkommer. Ja, helemaal goed. Dus, nou, het wordt vast hartstikke lekker. Ja, dat denk ik ook. En anders dan zit er een pizzeria hier beneden. Joe. Wij zijn nu op weg naar de Lutherse Kerk. Ja, inderdaad, voor een interview met... Cool. Oh ja, Jan Tamsalu. Oh, Jan Tamsalu. Ja. Wat gaan we aan Jan vragen? Nou, we gaan er met hem in gesprek over... positie van religie hier nog steeds voor hetzelfde. Nog steeds voor hetzelfde artikel waar we al eerder ook mee bezig waren. Oké. Okay. En nou, dit is het laatste interview voor dat artikel. Super nice. Nou, tof. We komen net uit de kerk. Ja, de Lutherse kerk. Ja. Wat vond je ervan? Interessant, hij vertelde echt iets totaal anders. Hij was het er niet mee eens. Ja, inderdaad. Dat Estonië niet christelijk is. Maar hij vertelde niet religieus. Nee, oké. Okay. Ja.